We zijn hier vandaag om stil te staan bij het leven en de woorden van een zeer bijzondere man. Een man die de moed had om op te komen voor zijn vrijheid en die van anderen, hier op Curaçao. Net als velen van u heb ik me afgevraagd of Tula ons gisteren, de dag van zijn dood, iets had willen vertellen. Het ongekende noodweer van gisteravond heeft een ruw einde gemaakt aan wat begon als een waardig en heel mooie ceremonie. Maar dat de veerkracht van Tula diep geworteld is in de Curaçaose samenleving blijkt elke keer weer. En ik wil dan ook mijn grote bewondering uitspreken voor de manier waarop u zich heeft herpakt, zodat we vandaag alsnog samen kunnen gedenken wat hij voor ons heeft betekend. Ik begin graag met enkele zinnen uit een gedicht over Tula, van de hand van Frida Winkelaar Domakassé, waarvan ik geloof dat ze raken aan de essentie van dit moment. Maan, zeg me hoe standvastig hij stond, zodat ik me zijn voorbeeld kan herinneren, zodat ik kan staan zonder om te vallen, zonder te vallen in een perspectief zonder toekomst. Van Tula's leven van voor de 17e augustus 1795 weten we weinig. Waar werd hij geboren? Wie waren zijn naasten? Wat zou hij hebben beleefd, gedacht en gevoeld? Hoe motiveerde hij zijn medestrijders en hoe dacht hij over de toekomst van Curaçao? Uitgebreid onderzoek in het Nationale Archief heeft deze vragen maar beperkt kunnen beantwoorden. Het onderstreept dat de Nederlandse staat doelbewust en efficiënt getracht heeft de geschiedenis van uw voorouders uit te wissen. Ik zeg dat met schaamte en met spijt. En ook van Tula's woorden is maar weinig bewaard gebleven. Maar wat we kennen is ongekend krachtig. U zult zijn woorden kennen, maar ik herhaal ze hier graag, omdat het prachtige woorden zijn. Tegen pater Jacobus Schink sprak hij: wij zoeken niemand kwaad te doen, maar zoeken onze vrijheid. Is niet iedereen op aarde een afstammeling van Adam en Eva? Deed ik er fout aan om 22 broeders uit de gevangenis te bevrijden, waar ze ten onrechte in zaten? Pater, zelfs een dier wordt beter behandeld dan wij. Als het gewond raakt, wordt het verzorgd. Het zijn aangrijpende woorden en ook prachtige poëtische woorden. Woorden die vrijheid en gelijkheid een universeel karakter verlenen en doen denken aan de werken van de grote zwarte schrijvers en dichters van de jaren 60 en 70. Stemmen die pijn en strijd vertaalden naar schoonheid en inspiratie. De revolutionaire stemmen van onder meer James Baldwin, die schreef: Not everything that is faced can be changed, but nothing can be changed until it's faced. Niet alles wat onder ogen wordt gezien kan veranderd worden, maar niets kan veranderd worden totdat het onder ogen wordt gezien. Tula zag onrecht en vocht voor verandering. En ik sta hier om namens de Nederlandse regering de geschiedenis onder ogen te zien. De idealen van de Franse revolutie die via Frankrijk ook de tot slaaf gemaakte mensen op Haïti bereikte. Daarvan vond Tula ook dat die moesten gelden voor hem en de zijnen. Het uitroepen van de Bataafse Republiek betekende dat de Franse wetgeving ook voor Curaçao zou gelden, zo redeneerde hij. Hier begon de strijd van tot slaafgemaakten, hun nazaten en hun medestanders om de definitie van mens uit te breiden tot de hele mensheid.
Tula vocht voor zichzelf en voor de zijnen, maar ook iets wat tijdsloods is en universeel. Tula probeerde het eerst met woorden, maar die woorden werden beantwoord met geweerschoten. De Nederlandse staat gaf geen gehoor aan het verlangen naar een menswaardig bestaan en koos ervoor te reageren met bruut geweld. Het was niet alleen een plantage-eigenaar of zelfs het eilandbestuur waar Tula het tegen opnam. Tula nam het op tegen een staat, een koloniale macht. Een monsterlijke structuur van legers en handelsvlotten. Een misdadig systeem waarin de ene mens de ander tot handelswaar maakte. Opgericht om rijkdom te vergaren en bereid om alle beschikbare middelen aan te wenden om die rijkdom te verdedigen. Rijkdom die nog steeds te zien is in de Nederlandse musea en binnensteden. Tula wist waar hij het tegen opnam. En hij wist ook dat als hij van dat systeem zou verliezen, hem een gruwelijk lot te wachten stond. En toch vocht Tula. Y toch Tula a lucha. Met zijn woorden en daden verenigde hij ongeveer 2000 medestanders. Allemaal mensen die hij inspireerde om voor de vrijheid hun leven in de waagschaal te leggen. Mensen die hun moed ook vaak met de dood moesten bekopen. Met eerbied noem ik vandaag dan ook hun namen. De moedige Bajan Carpata, Pedro Vacao en Louis Mercier. En naast hen waren er vele anderen, van wie ik de namen niet kan noemen, omdat zij niet bewaard zijn gebleven. Door het toedoen van de Nederlandse staat. Hun daden zijn niet minder groot, hun levens niet minder belangrijk. Nang merito no ta menos grandi, nang vida no ta menos importante. Tula en de zijnen vochten als leeuwen, bevrijdden het halve eiland in een rechtvaardige strijd met geoorloofde middelen en met een overweldigende tegenstand. Te lang, honderden jaren lang, was de Nederlandse omgang met deze geschiedenis er een van wegkijken en goed praten, maskeren en zoals eerder gezegd uitwissen. En daarom is het minste wat ik vandaag kan doen open en eerlijk zijn over de feiten. Open, eerlijk en ook volledig. Want minder dan dat zou een voortzetting zijn van het wegkijken dat de Nederlandse omgang met deze geschiedenis zo lang gekenmerkt heeft. Ik wil de gruwelijkheden die gepleegd zijn tegen Tula en de zijnen expliciet benoemen. Tula werd als eerste terechtgesteld. Met een ijzeren staaf werden alle botten in zijn lichaam gebroken. Zijn gezicht werd verbrand en uiteindelijk werd hij onthoofd. Bajan Carpata moest bij dit alles toekijken en onderging vervolgens hetzelfde lot. Van Pedro Vacao werden de handen afgehakt. Zijn hoofd werd ingeslagen met een hamer. De lichamen van de 3 werden in zee gedumpt. De hoofden van Tula en Carpata op staken geplaatst. 29 anderen werden opgehangen. En gisteren waren wij getuigen bij de geschokte manier en de wreedheid van hun lot. Tula moest een afschrikwekkend voorbeeld worden, zo vond Nederland. Maar nu, 228 jaar later, is Tula een symbool van moed. Van moed en van verzet. Van de mogelijkheid om echte verandering te bewerkstelligen, hoe onoverkomelijk de tegenstand ook lijkt te zijn. Tula is een held, een historische held. De wens van Tula was terecht, zijn strijd gerechtvaardig en de gebruikte middelen geoorloofd.
En dat maakte de executie van Tula een misdaad. El deseo de Tula tabata cu su razón, su lucha justo y su método justifica. Een gruwelijke vredemisdaad gepleegd door vertegenwoordigers van de Nederlandse staat. En dat geldt ook voor de beslissing om geen gehoor te geven aan Tula's wens. De beslissing om de strijd aan te gaan, om geweld te gebruiken tegen mensen die niets anders wensen dan een menswaardig bestaan. Op 19 december 2022 heeft minister-president Mark Rutte namens de Nederlandse regering excuses gemaakt voor het handelen van de Nederlandse staat in het verleden. Postuum aan alle tot slaafgemaakten die wereldwijd onder dat handelen hebben geleden. Aan hun dochters en zonen en aan al hun nazaten tot in het hier en nu. Tegelijkertijd kondigde ik op die dag hier op Curaçao aan dat de Nederlandse regering Tula formeel eerherstel zou geven. En op 1 juli jongstleden bood ook onze koning zijn excuses aan voor het slavernijverleden en vroeg om vergiffenis. Hij sprak met eerbied over Tula. «228 años después de fecha de su muerto, gobierno de Holanda ta rehabilita Tula formalmente. Pues aquí ta reconoce plenamente que lucha de Tula y de otronan que opone contra esclavitud tabata unu justo. Tambe tamira becco duele e vergüenza, na e manera cu predecesor di gobernantenan den pasado a tratanan. Na nombre di gobierno holandés, awe mita rehabilita Tula y mita reconoce como héroe di Curaçao y di Nostur. In nombre di gobierno holandés, mita pidi despensa pa su condena y morto cruel. Y mita pidi perdón pa el hecho que vosso mester aguarda asina tanto riba su rehabilitación. 228 jaar na de dag van zijn dood krijgt Tula eerherstel van de Nederlandse regering. Zij onderkent hiermee volmondig de rechtvaardigheid van Tula's strijd en die van de anderen die zich tegen slavernij verzetten. En kijkt met spijt en schaamte naar de manier waarop zij door historische bestuurlijke voorgangers zijn behandeld. Namens de regering spreek ik, staatssecretaris voor Koninkrijksrelaties en Digitalisering, daarmee formeel de rehabilitatie van Tula uit en erken hem als held van Curaçao en van ons allen. En ik bied vandaag namens de Nederlandse regering excuses aan voor de veroordeling van Tula en zijn gruwelijke dood. En ik vraag u vandaag
namens de Nederlandse regering om vergiffenis voor het feit dat u zo lang heeft moeten wachten op zijn rehabilitatie. Tula's strijd had zin in het verleden en in het heden. En na de opstand kregen de tot slaafgemaakten het iets beter, iets beter. De reden daarvoor was cynisch. De machthebbers omarmden niet opeens de waarde die Tula uitdroeg. Nee, de tot slaafgemaakten kregen het iets beter uit angst voor nieuwe opstanden. En de erfenis van het misdadige systeem waar tegen Tula in opstand kwam, is nog altijd voelbaar. In patronen van uitsluiting en ongelijkheid. Te lang leerden jongeren hier op Curaçao over het leven aan de andere kant van de oceaan, maar niet over de heldendaden van hun eigen voorouders. En dat willen we doorbreken. We moeten en willen een einde maken aan het doorgeven van trauma aan volgende generaties. En daar hoort bij het mogelijk maken van onderzoek, het blijven vertellen van de verhalen. Schoolboeken van eigen bodem, zuinig zijn op cultuur en traditie. Op de tamboe bijvoorbeeld, die bijzondere combinatie van muziek en dans, communicatie en spiritualiteit, met wortels in West-Afrika, die de Nederlandse staat niet wist uit te roeien. Vandaag zetten we een nieuwe stap op een lang en moeilijk pad van emancipatie. En de harde waarheid is dat deze rehabilitatie laat komt. Te laat. En zeker ook niet vanzelf. Die is het resultaat van de tomeloze inzet van een grote groep Curaçaoënaars. Het resultaat van talloze brieven en petities, gedichten en boeken, zang en dans. En daarom spreek ik vandaag voor hen mijn grote waardering uit. Ik wil graag compleet zijn, maar zal daar vermoedelijk niet in slagen. Humphrey Pim Senior, Andeci Albert, Angel Salzbach, René Rosalia, Sigmund Montesant, Moises Buis Augusta, Ruben Severina, Charles Dorrego, Gladys Dorrego Custer, Dionisio Martina, Frank Quirindongo, Stanley Quirindongo, Jean Enriquez, Max Elstak, Magali La Cruz, John Jaoun, Drusje Jansen, Lionel Yanga, Gibi Basilio, Henry Vijber, Suzy Camelia Reumer, Jaime de Sola, Dimitri Kloos, Rosemary Allen, Richenel Ansano, Philipson Rafaela, Marlon Regales. Zij en vele anderen hebben keihard gevochten voor het eerherstel en voor emancipatie. Soms tientallen jaren lang. Dankzij hen zal de stem van Tula de komende eeuwen resoneren. En de Nederlandse regering wil die stem versterken. In de 1,5 jaar dat ik nu staatssecretaris ben, heb ik talloze mensen gesproken die het belang van Tula's erfenis benadrukten. Zoals Gibi Basilio, die al in de jaren 80 de geschiedenis van Tula tot leven bracht met zijn straattoneel. En Lionel Yanga en Rosemary Allen. Maar ook de jongeren op de Juan Pablo Duarte school, die mij vertelden dat zij zich tweederangs burgers voelen. Het is hartverscheurend. En de gesprekken hebben dan ook een diepe indruk op mij gemaakt. De erkenning groeit en de kennis neemt toe. Sinds enkele jaren zijn de slavenregisters voor iedereen digitaal toegankelijk.
Kinderen schrijven verhalen en gedichten over Tula. Op een basisschool hier op Curaçao, maar ook in Amsterdam. En de jongste generatie nazaten zal straks naar een standbeeld kunnen wijzen en vragen: mama, wie is die meneer? Ze wonen dan aan het Tulaplein of gaan naar school in de Tulastraat. Tula en zijn strijd verdienen voor eeuwig een plaats in ons collectief bewustzijn. Het is het verhaal van Curaçao en het verhaal van het Koninkrijk. Het is uw geschiedenis, maar ook mijn geschiedenis. Ook al vervulden onze voorouders andere rollen. Die geschiedenis heeft onze volle aandacht van de regering en van het Koningshuis. En daarom zou ik namens de minister van Onderwijs, Cultuur en Wetenschap, Robert Dijkgraaf, de komende 4 jaar een Tula-beurs willen aanbieden aan Curaçao. Via deze beurs krijgt een student per jaar de kans om in Nederland een opleiding docent geschiedenis te volgen. En daarnaast willen wij de komende 2 jaar een leerstoel slavernijverleden aanbieden aan Aruba, Curaçao en Sint Maarten. Ik hoop dat de pijn en de moed van uw voorouders een blijvende bron van inspiratie en trots zijn. 228 jaar is een bijzonder lange tijd. Maar ik ben ervan overtuigd dat de stem van Tula nog veel langer zal worden gehoord. Zoals Martin Luther King het verwoordde: The arc of the moral universe is long, but it bends towards justice. De boog van het morele universum is lang, maar hij buigt naar rechtvaardigheid. De geest van Tula leeft voort in iedereen die vecht voor gelijkheid en emancipatie in het Koninkrijk. Voor al diegenen die onrecht blootleggen, misstanden aankaarten en hun rechten opeisen. Het is nu aan ons, in het hier en nu, om samen die boog te volgen en recht te doen aan de erfenis van Tula. Mashadanki.